Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag, 3 september 2015. Dit is het bulletin van donderdag. Soms zit het mee, maar soms ook tegen. Zo begint de website hobbyscope.nl in een artikel van eergisteren. De geplande ontvanger voor PI3 UTR en PI2 NOS, die bedoeld is voor Den Haag, is al sinds eind vorig jaar aangekondigd. Helaas wilde het allemaal niet bijzonder lukken. Alles bleek hier zo'n beetje tegen te zitten. De ontvanger is al vele maanden geleden keurig geïnstalleerd in de zogenaamde Haagse Toren, ook wel strijkijzer genoemd, maar deze kon maar niet geactiveerd worden door het ontbreken van de benodigde dataverbinding. Deze dataverbinding bestaat uit een link tussen de bijgelegen Alticom-toren en deze ontvangstlocatie. De eerste hindernis is 1,5 maand geleden genomen door het gereedmaken van een datakabel. Blijft nog over de linkverbinding zelf. Hier wringt momenteel nog steeds de schoen, maar we hopen deze op vrij korte termijn te kunnen oplossen. Besloten is om als voorlopige oplossing de ontvangst onder te brengen in het REC van de stichting Repeatergroep Haaglanden, naast de DMR-repeater op de Alticom-toren aan de Beatrixlaan. Zo gezegd, zo gedaan. De ontvangers zijn nu dus eindelijk actief. De mate van performance op deze locatie moet nog duidelijk worden. Deze opstelplek is als vanzelfsprekend nabij sterke omroepszenders in de FM-band als ook DAB en Digitenne. Voorlopig zijn de ontvangers dus in ieder geval actief en kan het team rustig onderzoeken hoe de dataverbinding naar de Haagse toren alsnog gerealiseerd kan worden. De repeatergroep van PI3 UTR en PI2 NOS spreken hartelijk dank uit naar de stichting Repeatergroep Haaglanden voor de samenwerking en de ondersteuning. De URAO, de European Radio Amateurs Organization, heeft een overeenkomst gesloten met ECC-CEPT. CEPT is de organisatie van alle Europese telecomadministraties. En in dit geval is er een overeenkomst getekend tussen de URAO en de CEPT-afdeling die verantwoordelijk is voor de radiocommunicatie. Met deze overeenkomst wordt URAO erkend door CEPT als zijnde een belangenbehartiger van zijn radioamateurleden en krijgt URAO inzicht in documenten die CEPT aan het voorbereiden is. Voor wie CEPT nog niet kent, CEPT is onder andere verantwoordelijk voor het document TR-61-1, welke het mogelijk maakt om je licentie ook in andere landen te kunnen gebruiken. Op de site van het antennebureau is te lezen dat de Nederlandse Organisatie voor Gezondheidsonderzoek en Zorginnovatie het onderzoeksprogramma elektromagnetische velden en gezondheid heeft laten evalueren. Hoofdconclusies uit het evaluatierapport van het onafhankelijke bureau Technopolis zijn dat het onderzoeksprogramma een groot netwerk aan expertise in Nederland heeft opgebouwd en dat diverse onderzoeken nieuwe inzichten hebben opgeleverd. Ik citeer hier de site van het antennebureau, die schrijft dat verder onderzoek nodig blijft. Het onderzoeksprogramma elektromagnetische velden en gezondheid loopt in elk geval nog door tot 2019. Het volledige onderzoeksrapport is te vinden op de site van de organisatie zelf. Wereldwijd wordt er veel onderzoek gedaan naar de effecten van elektromagnetische velden op de gezondheid. Soms is er discussie over het wetenschappelijk gehalte van een onderzoek. Wetenschappers hebben criteria opgesteld voor het doen van betrouwbaar onderzoek. Dit houdt bijvoorbeeld in dat herhalingsonderzoek onder dezelfde omstandigheden dezelfde resultaten moet opleveren. Bij onderzoek naar de gezondheidseffecten van elektromagnetische velden is het daarom ook belangrijk dat de onderzoeksgroep representatief is en dat wordt uitgesloten dat eventuele externe factoren van invloed zijn op de resultaten. In 2006 heeft de Rijksoverheid ZON-MW de opdracht verleend om het onderzoeksprogramma elektromagnetische velden en gezondheid te coördineren. Dit programma heeft als doel de Nederlandse kennisinfrastructuur op het terrein van elektromagnetische velden en gezondheid te versterken en beter inzicht te verkrijgen in de mogelijke gezondheidseffecten. ZON-MW schrijft zelf op haar website nog: de programmacommissie en het ZON-MW-bestuur kunnen zich grotendeels vinden in de conclusies. Ze zijn van mening dat van groot belang is dat de opgebouwde expertise beschikbaar en up-to-date blijft. Zij onderschrijven de aanbeveling om onderzoek voor te zetten op het gebied van monitoring van blootstelling aan EMV en mogelijke effecten op de volksgezondheid, medische toepassingen van EMV, communicatie over onzekerheden rond gezondheidseffecten van EMV en de effecten van beroepsmatige blootstelling aan EMV. Kijk ook eens naar Joseph Newman, een uitvinder die een elektromotor belast met een luchtschroef of een waterpomp laat draaien op accu's en tevens ook een dynamo op die as laat meedraaien. Vervolgens sluit hij een paar 9 volt batterijen aan en sluit de batterijaccu's af. Gevolg, het geheel blijft gewoon de benodigde energie leveren om de luchtschroef, dan wel de pomp, dezelfde prestatie te laten leveren als theoretisch en praktisch nodig was bij de start met een flinke accucapaciteit en het daarmee gepaardgaande amperage. Het elektromagnetisch veld van dit geheel is door koppeling van elektromotor en dynamo echter dusdanig groter geworden dat er nog maar een paar 9 volts batterijen nodig zijn om het proces in gang te houden. Kortom, er worden elektronen uit de omgeving en of atmosfeer geoogst door het toegenomen magnetisch veld